Oké. Op de plaats. Goed. Goedenavond, dames en heren. Een van de mooie zaken in het beroep van burgemeester is dat je regelmatig veel blije mensen ziet. En vanavond is zo'n moment. Ik kijk de zaal in en zie heel veel mensen die nu nog aan het genieten zijn van de prestaties die zo'n 2 maanden geleden geleverd zijn. En bij een van die evenementen, het OLS, was ik zelf bij. Ik heb gezien dat zich onder de schietbomen afspeelde. Ik heb meegevoeld met de schutters, in goede tijden en ook toen er gemist werd. Ik heb de vreugde gezien en de teleurstelling die uitmondde in verdriet. Ik heb de emoties gezien en ook de verbroedering, zowel in Meijel als in Born. Vele honderden, misschien wel 1000 mensen waren aanwezig om het winnende zestal, Hans Akkermans, Loek Leurs, Han van Beek, John Knoors, Timothy Jansen en Rob Deus te verwelkomen. Schutterij Sint-Martinus-Born was de daverende verrassing van het OLS 2022 en mag nu het Oud-Limburgs Schuttersfeest 2023 gaan organiseren. Ik had er graag bij willen zijn, een dag eerder onder de schietboom, toen het zestal die vrijdagavond nog wat doodjes naar beneden haalde om het zelfvertrouwen te vergroten en zich vervolgens te goed deed aan een Italiaanse maaltijd, inclusief de daarbij behorende rozeetjes en bier. Voorzitter Ad Wagemans, vol zelfvertrouwen, die voor de zekerheid nog even de vraag stelt of Sint-Martinus beseft wat op hen afkomt als ze winnen. En dat er dan gewerkt moet worden. Keihard gewerkt moet worden. Een jaar lang. Maar hij krijgt alleen maar de bevestiging dat iedereen beseft wat er op hen afkomt als er tijdens het OLS niet gemist gaat worden. We zijn 8 weken verder. De voorbereidingen voor het OLS 2023 zijn in volle gang. En toch is het een goed moment om nog even stil te staan bij de schitterende prestatie die Sint-Martinus-Born geleverd heeft. Als een echte outsider, die alleen 22 jaar terug, in 2000, eens mocht terugkomen op de zaterdag na het OLS om te kavelen. Als een echte outsider dus, won Sint-Martinus-Born in 2022 het Oud-Limburgs Schuttersfeest. En zorgde er zo voor dat dit festijn na 9 jaar weer in onze gemeente gehouden mag worden. En dat is een prestatie van formaat die het gemeentebestuur, de gemeenteraad en het college van burgemeester en wethouders wil belonen met het uitreiken van de erepenning van de gemeente Sittard-Geleen aan schutterij Sint-Martinus-Born. Omdat de schutterij zich bijzonder verdienstelijk heeft gemaakt voor de gemeente Sittard-Geleen en haar inwoners op maatschappelijk terrein. En ik zou heel graag de voorzitter, Ad, willen vragen om de erepenning in ontvangst te komen nemen. En mag ik het winnend zestal, voor zover ze er allemaal zijn, hier ook op het podium vragen. En natuurlijk ook de burgemeester, de parapluman, om mee te komen hier naar voren, naar boven. Ik doe het even zo. Ik denk dat u mij ook zo wel kunt verstaan zonder de versterking van de microfoon. Beste Ad, de erepenning van de gemeente Sittard-Geleen op een mooi statief. Het speldje dat is eigenlijk voor de persoon die hem normaal zou kunnen dragen. In dit geval zijn jullie het als vereniging, als schutterij. En daarom zit hij op deze mooie medaillon. En ik ga hem hier graag overhandigen, omdat ik ongelooflijk trots ben op wat jullie hebben laten zien.
Alsjeblieft. Dank u wel. Gefeliciteerd. Daar hoort ook deze oorkonde bij, beste mannen en ook beste schutterij. Die mag een mooi plekje hebben en krijgen bij jullie, dat zal wel lukken denk ik. Ik denk dat we het eerste jaar in het overles zo gaan worden. Goed zo, goed zo. Dat is de plaats waar ik thuis hoor. En omdat het een beetje hoort, heb ik een verrassing. Oh, Want bij het Gilde-zilver hoort eigenlijk ook de bijzondere momenten die er in de schutterij zijn. En volgens mij is dit wel zo'n bijzonder moment, zeg ik met heel veel understatement. Maakt dat er ook een zilveren schildje aan het koningszilver mag worden toegevoegd. En dat is deze. Ter herinnering aan het winnen van de OLS, ook ter herinnering aan dit moment. Dus ik hoop dat dat een mooi plekje krijgt. zeker midden op de koers. Maar voordat ik de bloemen geef, Ad, heb jij nog een bijzondere plicht te voldoen. Ik weet niet of jij ook een beetje daar in die geheimen bent meegenomen. Maar we hebben hier het boek liggen. Dus het boek van, waar de eredragers van de erepenning zichzelf mogen vastleggen. Door middel van een handtekening. En daarmee lig je voor eeuwig vast in het boek van de gemeente Sittard-Geleen. Om dit bijzondere moment ook nog eens eventjes te bestempelen. Dus als ik jou mag vragen, ik graag hier een handtekening onder te zetten als voorzitter van de schutterij. Dankjewel, Ad. Daarvoor de bloemen. En u mag nog een keer applaudisseren. Ik kan jou een loopmicrofoon geven, vind je dat fijn? Ja. Want de meeste dingen vertaald, die ik eigenlijk zelf wel dingen vertellen. Maar de doelstelling van ons was 2x8 schieten en proberen op zaterdag terug te komen. Dat is gelukt. Dat was een wens van ons om op terug te kunnen komen op zaterdag. U zei al na 22 jaar, ja, een beetje naar het carnaval toe, wat je zegt, moeten plaatsmaken. Weer voor 11 jaar. Hè. Een droom was het OLS winnen. En die dromen zijn allemaal uitgekomen. We hebben hier een geweldig team staan. Maar we zijn in het dorp ontvangen, dat was geweldig. U was erbij. Ik heb een heel jaar niet meegelopen, maar dit wilde ik echt niet missen. Op mijn tandvlees heb ik dat laatste stuk gelopen, maar het was geweldig, zoals wij zijn ontvangen in het dorp. En daarna nog de feestavond die er was, perfect. Na 121 jaar willen we de zit weer een carnaval gebeuren. 11x11. Een heel bijzonder iets natuurlijk voor het dorp. Maar een schutterij alleen kan zo'n feest niet organiseren. Dit is onmogelijk. Dit is een heel groot, dit is een heel belangrijk moment voor het dorp. Het feest moet met het dorp gevierd worden. Niet met het dorp alleen, maar eigenlijk met de hele gemeente. Die moet ook geregeld zitten, moet erbij betrokken worden. Daar hebben wij al over gesproken. Hè. We zijn na een paar dagen feest, toen wisten we wat ik gezegd heb, goed moeten werken. Stichting bestuur, dat wordt vrijdag bij de notaris zijn we, dus dan is dat officieel. De werkgroepen die zijn ingedeeld, ik ga verder niks over vertellen, over wat, want we hebben een afspraak gemaakt dat eerst de leden worden geïnformeerd en dat dan pas de direct naar buiten komen. U was met ons in mei, stonden we samen bij de ex-president, de heer Koopmans. Er werd mij gevraagd van, wat doen jullie, wil je het OLS organiseren? Heb ik gezegd, als ik die nee durf te zeggen, hoef ik dan weer boven te komen. En dan wil ik afsluiten met de woorden die u heeft gezegd. Wij gaan daar een heel mooi feest van maken. En dat gaan we zeker doen. En dat hebben we niet alleen, maar dat hebben we iedereen benodigd. Dat is een uniek moment voor de gemeenschap en voor de mensen, voor ze elkaar bij elkaar te komen. Elkaar en sluiten elkaar. Hartelijk dank.